De echte voetballiefhebber zit na de dramatische nederlaag van Oranje gisteravond natuurlijk helemaal stuk. Maar geen nood, Karim de Kool heeft de oplossing. Hij zette op Facebook de groep Workshop Belgische Supporter Worden op. En dat werd in een paar uur een daverend succes. We zijn voor de Rode Duivels volgend jaar. En wat moeten we dan leren? Het volkslied van België moeten we natuurlijk wel een beetje mee kunnen zingen als Nederlanders. En vandaar dat ik het volkslied hier heb. Ik was dat evenement aan het maken en ik lag eigenlijk al in een deuk bij het maken van dat evenement. Dus ik denk, ik zal best wel wat likes krijgen. Maar ik zag met het uur zag ik het omhoog schieten en het is echt enorm geworden. Stap 2 van de workshop zijn natuurlijk de Nederlandse biertjes aan de kant schuiven en een heerlijk Belgisch biertje ervoor in de plaats nemen. Wat zeggen de Belgen? De Belgen die vinden het natuurlijk echt heel grappig. Die hebben echt jarenlang hebben ze de Nederlanders eigenlijk een beetje gesupport. En nu, ja... is het andersom. Hun hebben nu een gouden generatie en bij ons helaas niet meer. Stap 4. Deze gaat voor 2 jaar in de kast. En deze krijgen we ervoor terug. Wij Nederlanders zijn er niet bij, dus waarom zullen we niet het feestje met de Belgen meevieren? Omdat, ja, of wij moeten de televisie uit gaan zetten tijdens het EK. Dan kunnen we beter naar België toe gaan of in Nederland een leuk Belgisch feest organiseren.